Wat een prachtige dag uit, met simmerwarmte en de simmerzinnen. En het begon van de morgen betiet met damp uit het veld, een prachtige opkomst van de zinnen. En dan weet je, dit wordt een mooie dag. Dit wordt een dag van de maaitijd, dit wordt een dag van de warmte, simmerwarmte. Maar aan de andere kant, het is nog altijd wel gedroeg. En de natuur had het dreig nog heel tijd, maar het uitkomt binnen nog lang net oeral grien. Wel, het wetter komt er wel aan, maar dat zal net genoeg wezen. De verwachting. Joen en vannacht. Bewolking, opklarings, maar ik een temperatuur om bij de 8 graden heen. Dat is wat hoger dan de aanroende nachten. En de wind uit het met de eerste maai zwak of matig. Morgen een dag met zinnen, flink wat zinnen, maar staat er gewoon niet meer bewolking. Vooral letter op de dag. De meeste zinnen op de eilanden en in de kustgebieden ik om die zomaar heen. Temperaturen, ze mooi derwijze, 23 graden. En de wind uit het eerste, nou steeds maar uit het eerste geruchtje tussen nat eerste en zuideerst en letter matig rond vrij krachtig. En in de nacht staat er gewoon nog meer bewolking. En dan in de nacht komen ze op een bui in het eerste, noordeerste en zuideerste. We sjuggen vooruit. Baasje betekent rein of lichterrein. Net een protte wetter, maar toch een aantal millimeters. Letter, ik werd droege perioden, de buiken en zinnen. En de temperatuur is nog altijd prima. Zometeen bij de zonnetje 18 graden hinnen. Dat mag nog wel te helje wezen, misschien wel 9. En dan terug naar Toontje en Vreed. 2 dagen mooi kans op een bui of een buiken met ik flink wat zinnen. En de temperaturen binnen vrijwel gewoon voor de tijd van het hier. Zometeen bij de 15 of 16 graden hinnen. Dat ben gemiddelde, dus op plakken ik nog wel wat heger. En het weekend ligt het droeg te vrienden, maar dezelfde temperaturen. Nou ja, we moeten morgen maar weer even in het waarsje.